hallo, welkom bij de klaptafel. Ik heb heel iemand boeiend bij mij, iemand die heel veel met kleuren bezig is, heel mooi kan schilderen, al heel wat werkjes achter de rug heeft en dat is Leentje. Dag Leentje. Dag Christel. Oh, je zit wel zo helemaal mooi in het roze, dus je straalt ook wel dat roze uit. Leentje, ik heb al heel wat werkjes van u zien passeren en dat boeide mij natuurlijk via Facebook en zo. En dat boeide mij dat ik dacht van, je straalt ook zo, je hebt een hele fijne vibe. En toen dacht ik wil daar toch eens een keer mee afspreken. Dus heb ik mijn stoute schoenen aangedaan en voilà. En hier zit ik dan. Ja. En klik natuurlijk, hè, van de eerste. Klikt. Leentje, vertel eens aan de kijker wat je eigenlijk allemaal doet. Ik schilder vooral op... ik ben eigenlijk begonnen met te schilderen op doek. Dus op canvasdoek. Ik ben ondertussen aan het schilderen op lederen handtassen. Ja, want dat is de hype nu, hè? Ja, dus de lederen handtassen die zijn op dit ogenblik ook... Daar is ook heel veel vraag naar. Kunt je misschien zelfs een handtasje laten zien? Ja. Want dat zijn toch speciale dingen? Ja, ik maak dus handtasjes in met allerlei motieven. Ja, fel gekleurd, gelijk deze bijvoorbeeld. Ja, dat vond ik wel, dat je mij dat vertelde. Dat is meer een hippe handtas. Ja. Een Ibiza-look handtas. Ja. Dat was een volledige zwarte. Niet te geloven. En ik heb die dus volledig beschilderd. Ik ben daar redelijk lang aan bezig geweest. Ik heb ook de binnenkant beschilderd. Wauw, echt. En Leentje, die kleuren die zijn vast, die gaan niet af. Dat is speciale lederverf die ik daarvoor gebruik. Dus dat is plooivast eigenlijk. Dat kan niet afbrokkelen. Want zo schilder ik ook op sneakers. Nee! Ja, op sneakers. En ja, als je wandelt, je voeten plooien, dus dan krijg je een plooi in. Een krakkel, ja, en dus dat gaat niet af. Dat is dus speciale lederverf die ik daarvoor gebruik. Maar hoe in hemelsnaam zit je op dat idee gekomen? Eigenlijk is dat een beetje gekomen door Serge Geukens, die de handtassen Monchechou op de wereld heeft geroepen. En die op een gegeven moment zei... Dat is onze Eddie Bailey, noem ik die. En op een gegeven moment zei hij van, heb je eens geen zin om een handtas te beschilderen? Ik zei, ja, beschilderen een handtas met acrylverf, want die gebruik ik op mijn doeken. Ik ga het niet doen, ik ga er toch een beetje opzoekingswerk rond doen. En inderdaad, ik kwam er dus achter dat op lederen jasjes, want dat heb ik ook al gedaan ondertussen, dat je daar best geen acrylverf op gebruikt, omdat... dat krakeleert en dat brokkelt af. Dus dan is je werk eigenlijk voor niks, omdat het er gewoon afvalt. En zo zijn mijn handtassen en met sneakers ook. Dus ik ben mij gaan bevragen en ik heb een speciale lederverf gevonden in honderden kleuren. Maar dus dat was natuurlijk happy. Ja, natuurlijk. En ik heb daar een aantal, ik dacht eerst in het begin 12 kleuren van besteld. En ik ben dan beginnen experimenteren, want dit is mijn experimenteertasje van toen. Vind ik ook al mooi. Dat was dus uitproberen op leder, hoe dat die verf daarop pakt. En dat is mijn experimenteertasje daarvan. En dat lukte dus heel goed. Ik heb ondertussen ook een jasje gedaan voor iemand. Die was daar ook heel blij mee, dus ja. Dus stel nu, ik noem zo maar iets op. Ik heb een leren aktentas. Ja. En ik wil die hut maken. Perfect. Met de klaptafel. Ja. Dat zou kunnen. Ja, natuurlijk. Ik ga proberen eens te babbelen met Serge. Of als je nu bijvoorbeeld een portemonnee. Een portemonnee. Of een reiskoffertje, hè? Een handreiskoffertje, maar het moet wel leder zijn. Hè? Maar Leentje, het is niet dat ik hier s'avonds buiten ga, dat je al gaat beginnen, hè? Nee, dat mag wel, hè? Dat bedoel ik niet. Maar ik heb ook zien voorbij komen dat je ook zelfs op een uurwerk hebt gemaakt. Ja, hè? een klok. Ja, op een houten cirkel die ik gekocht heb. Dus een houten cirkel laten uitvrezen. En ik heb dan een batterijgedeelte daarvan gezorgd aan wijzers. En ik heb dat houten gedeelte beschilderd. Ja, ik schilder eigenlijk op alles. Maar dat is toch geweldig? Ik schilder op alles. Ik schilder op polyester beelden ook. Ik heb vorig jaar, want ik ga er nu binnenkort weer opnieuw eentje doen, een grote poes van 1,5 meter hoog. Een tuinbeeld eigenlijk beschilderd. Dat valt heel erg in de smaak bij de mensen, omdat dat heel kleurrijk is en dat is heel mooi in de tuin. Ja.
En ook op kleinere beeldjes schilder ik Ja. ook. Ja. Ik weet niet of ik dat hier mag zeggen, maar ik ga dat toch doen. Anders zeggen we maar zelfs piep. Hè? Maar je hebt ook voor BV's geschilderd. Ik heb in opdracht van Serge eigenlijk, op vraag van Serge van Mon Chouchou, heb ik 2 handtassen beschilderd met de naam van de BV, met enkele kleine accentjes erbij. En eentje daarvan was voor Loredana van Tu Fabiola Ja? en de andere was voor Natalia. Ja. Dat is toch ook niet niks, hè? Nee. En dat heeft ook nog in de krant Dat gestaan. heeft in de krant gestaan, ja. Ja, ik ben Ja. toch super fier op deze Limburgse. Leentje, dat kan je dan ook bijvoorbeeld op aktentassen of een bedrijf kan het logo. Ja, ik kan de aktentassen personaliseren, ja, dat kan. En dat kan of jassen. Eender wat van leder is, daar kan ik personalisatie op zetten, ja. Dus bedrijfjes, als jij echt goed uit de hoek wilt komen, of zeg ik dat goed? Of Kwalitatief is dat, ja, hè? ja, dan zeker doen, want dan zien ze altijd jouw logo op de aktentas staan. Dat gaat verkopen. En wat is het volgende project? Het volgende is, ik ga nu eens een keer een paar sneakers voor mezelf aan beschilderen. Ja. Ja. Ah, amai. Ja. Want ja, je geeft het altijd weg. Heb je niet spijt? Ja, het is als je altijd zo- want ik kan ook niet zo heel veel tonen. Ik heb wel veel meer gemaakt dan hetgeen wat hier staat. Maar het is meestal een opdracht. Hè. Dames die zeggen van, ik zou graag zo'n handtas willen, ik wil er dat op staan hebben. Kunt je mij dat bezorgen? Kunt jij dat klaarkrijgen voor mij? En dan maak ik dat, inderdaad. Dan zorg ik die handtas. Want meestal is het dan ook nog dat ze zeggen, jij mocht de handtas gaan kopen. Jij mocht mij foto's doorsturen van de handtassen die Mon Chouchou te bieden heeft. En zo werk ik eigenlijk ook samen met Serge. Want ze vertrouwen daar blijkbaar op dat ik dan die handtas bij Serge ga halen. Maar krijg hier zo'n gigantisch idee. Hè? Weet je wat leuk zou zijn? Als je die handtas open doet en daar staat op, wilt je met mij trouwen? Hoe chic Ja. zou dat zijn? Dus mensen die willen trouwen, Leentje bellen. Hè? Want dat is echt een supergoed idee. Ja. Hè? Of sneakers. wil je mijn meter zijn? Of sneakers voor onder een trouwkleed bijvoorbeeld. Oh ja. Wordt ook gedaan, hè? Dus we moeten hier dat kort houden, want de ideeën die beginnen zo te komen en te komen. Leentje, geef je daar ook les in? Nee. Zou je- Ik ben van opleiding. Ik ben van opleiding leerkracht plastische opvoeding. Ah! Ja. Leentje, ik denk dat je... Heb je nog een volgend project wat je gaat doen? Buiten je sneakers maken? Een projectje. Ik schilder op zowat alles. Als mensen zeggen van ik wil graag een polyesteren beeld wat je beschildert, doe ik dat. Ik wil een doek met een foto van iemand op, of dan doe ik dat ook. Wilt er iemand handtas laten beschilderen? Doe Sneakers? Ik doe het gewoon. Ja. Maar ik moet het wel op tijd weten dat ik in mijn planning kan. Ja. Leentje, schildert je elke dag? Om zeggen alle dagen, ja. Dan Toch word je wel? daar happy van? Ja. Ik zie dat ook, ik zie dat ook. Ja. Leentje, als mensen iets willen bestellen of iets, hoe kunnen ze u bereiken? Ze kunnen mij bereiken via 2 kanalen. Dat is via Facebook. En daarop zit ik ofwel onder mijn naam Leentje Verjans of onder Mi Arte Verjans. Mijn kunst Verjans. Mi Arte Verjans. En dan op Instagram is het hetzelfde. Dus Ja. op die 2 kanalen kunnen ze mij bereiken. Mailtjes sturen kunnen ze ook, maar eigenlijk is het gemakkelijkste via Facebook of Instagram. Goed. Ja. Dus bij deze heb je een spetterend idee wat je kan beschilderen buiten jouw man natuurlijk, of jouw vrouw. Dan kan je natuurlijk bij Leentje terecht. Maar we hebben nog een nieuwsje. Want Leentje wil ook iets wegschenken aan degene die ook een beetje huiswerk doet. Want wat moet je doen om te kunnen winnen? Een gratis abonnement nemen bij de klaptafel van YouTube. Nu ben ik zelfs een dondelen van YouTube. En wat moet je ook doen? Leentje Verjans volgen. En, wil jij de prijs zeggen? Ja, ik wil dat wel zeggen. Ik schenk een handbeschilderde handtasje weg. Ik zal dat personaliseren voor de winnares. En dat heeft een waarde van om en bij de €300. Dus zeker de moeite om dat te doen.
En het is een lederen handtas, heel belangrijk. En lederhand. Van Mon Chouchou, hè. Ook nog. Dus Serge, je gaat content zijn. Oké, Leentje, dankjewel voor het interview. Graag gedaan. En ik hoop dat ik binnenkort nog eens een keer aan uw tafel mag zitten om het volgende project te bespreken. Altijd welkom. Dankjewel. En ik zeg tot volgende keer. Doei. De Klaptafel geeft in samenwerking met Catering Express 10 weken lang iedere week barbecuepakketten weg. Iedere week barbecuepakketten te winnen, 1 keer 4 personen en 2 keer 2 personen. Hoe kan je een barbecuepakket winnen? Iedere donderdag om 20 uur plaatsen we op ons YouTube-kanaal een nieuwe reportage. In deze reportage staat een code. Mail deze code naar christel@deklaptafel.be. Bij de code staat vermeld hoeveelste mail de prijs wint.